De zinnen kwamen steeds meer bij hier in de buurt van Haas. En er waren nog een paar buikers, maar het joeg net zo volle delslag. En de komende dagen worden beter. Eerst even naar het waar voor joen en vannacht. Joen en vannacht hebben we een afwisseling van bewolking en opklarings. En ik denk dat het gewoon droog bloot. De temperaturen die zak je erbij net 400 uit. Het wordt een graad of 7 of 8. En in het waardgebied een temperatuur van 10 graden. De wind die bloot stevig, die is matig gewoon vrij krachtig en die komt uit het zuidwesten. En dan morgen. Morgen is de bewolking voort, de delslag is voort en het bloot droog. Het wordt een prachtige dag, maar een soort ruimte voor de zinnen en de temperatuur die nog even wat hoger komt. Het wordt een graad of 13, 14 op de meeste plakken en misschien dat het in het zuiden 15 graden wordt. Daarbij zit er wel een stevige wind, die is matig onkrachtig en die komt uit het zuidesten. Dan het vooruitzicht voor de komende dagen. Sneun hebben we in eerste instantie een droog watertype maar rond de zinnen. Maar in de rest van de dag wordt het vanuit het westen wat zuiderig, maar wat regenwetter. Temperaturen binnen nog wel heeg frisse tijd van het jaar, maar 13 graden. En ik snij wordt het 13 graden. Ik denk dat de regen dan weer voort is en dat de zinnen er in de rest van de dag weer beter bij komt. En dan een graad of 13. Menje hebben we een dag met een afwisseling van bewolking en zonneschijn en temperatuur van 12 graden. Ik wens jullie nog een noffeltje verder.